Goedenavond, dames en heren. Namens het Hermitage Quartet heet ik u van harte welkom. We hebben ook wat live publiek, wat wij ontzettend fijn vinden. Dank u wel voor het komen. Ik ga jullie ons eerst even voorstellen aan u thuis. Op eerste viool is Jacobien Roosemond. Op de cello hebben we Amber Dokters van Leeuwen. Altviool Francine Schatborn. En ikzelf ben Floor Le Coultre. En we gaan vanavond voor u twee werken spelen. Namelijk Brahms, het eerste strijkkwartet. En het tweede strijkkwartet. En Britten, het eerste strijkkwartet. En we vonden deze combinatie heel erg mooi, omdat Brahms eigenlijk zijn expressiviteit op een hele introverte manier tot uiting brengt. En daar tegenover staat dan juist Britten, die heel verhalend componeert en extreme in zijn werk heel goed naar voren kan brengen. Maar we beginnen nu met Brahms' vierdelen. Thank you.
Thank you.
Terwijl Floor onze spullen wisselt, want die gaat in het volgende stuk eerst viool spelen en ik tweede, zal ik even kort iets vertellen over wat we nu gaan spelen. U heeft van ons net Brahms' tweede kwartet gehoord. En we gaan nu het eerste strijkkwartet spelen van Benjamin Britten. Dit is officieel zijn eerste kwartet. Maar hij had al eerder kwartetten geschreven, jeugdwerkjes. Het is opus 25, maar hij had eigenlijk voor zijn opus 1 had hij al 600 jeugdwerkjes geschreven. Dus voordat het officieel werd, zat er al flink wat op de pen. Dit stuk heeft hij geschreven in 1941. Hij zat toen in de Verenigde Staten. Hij heeft het geschreven voor het Coolidge Quartet. En hij is heel beroemd geworden, Britten. Ook, niet alleen omdat het eigenlijk misschien wel de beste Britse componist is. Maar ook omdat hij een fantastisch festival heeft opgericht. In Aldborough in Engeland. En als ik dit stuk speel, dan moet ik altijd een beetje aan Aldborough denken. Want hij schrijft heel spookachtig. En ik ben daar ooit geweest op dat festival. Met een kwartet waar ik toen in zat. En we zaten in een oud landhuis. Met een heel oud mannetje die heel streng was op alles wat we deden. En we waren allemaal een beetje bang voor hem. En het huis kraakte. En op een gegeven moment ging ik 's nachts naar de wc. En ik kon een lichtknopje niet vinden, dus ik liep in het donker. En dat was heel spannend. En op een gegeven moment stond ik boven aan een trap. Ik wist ongeveer hoe het eruit zag. En toen hoorde ik een soort geadem naast me. Dus dat was heel eng. Ik ben heel snel naar mijn kamer gegaan. En de volgende ochtend stond ook mijn kamerdeur open, terwijl ik die volgens mij dicht had gedaan. Dus ik weet zeker dat daar spoken zaten. Alhoewel, er was een ander kwartet, iemand die vertelde dat hij midden in de nacht thuis was gekomen. Maar ja, ik denk, zeg dan even wat. In ieder geval, de klankkleuren in dit stuk zijn van een totaal andere wereld, zoals Floor al zei, dan van Johannes Brahms. Ik denk dat ik de muziek voor zichzelf laat spreken verder. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Luisteren en tot de volgende keer.